deze video gaan we je de best verkochte SUV van de wereld laten zien. Die helemaal klaar is voor de toekomst. De Toyota RAV4 Plug-in Hybrid. En dit is hem, de nieuwe RAV4. Eerste indruk, robuust, zonder te overdrijven. En hier staat hij, een Plug-in Hybrid badge. We gaan bekijken wat dat inhoudt. Waar de meest indrukwekkende innovatie in zit, is in de krachtige lithium-ion batterij en de sterke elektromotor. Daarmee kun je tot 75 kilometer volledig elektrisch rijden. Met een maximale snelheid tot 135 km per uur. Dit is een next level hybrid die je thuis volledig elektrisch kan opladen. Of je kan extreem zuinig rijden in combinatie met de verbrandingsmotor. Even wat specificaties. Het verbruik is 1 op 100. En het CO2-uitstoot 22 gram per kilometer. En daarmee denk je dat je lachend bij de pomp staat en uitgelachen wordt bij het stoplicht. Maar dat is absoluut niet waar bij deze hybride. Hij heeft 306 pk en een 0 tot 100 tijd van 6 seconden. Daarmee laat je dus menig sportauto de achterkant van je familie-SUV zien. Indrukwekkende eerste indruk van de nieuwe technologie van de RAV4. Ik ben heel benieuwd hoe het rijdt. En dat gaan we beleven in een volgende video met de eerste rit. Laten we nu eerst eens verder gaan kijken naar de RAV4. Het hart van de auto zit dus op de juiste plek. Alleen het oog wil natuurlijk ook wat. Nou, als we kijken naar de RAV4 is het bekende design, alleen subtiel gewijzigd. Om te beginnen met de koplampen. Die hebben hoekige vormen en past helemaal bij de robuuste stijl van de auto. De grill die staat een klein stukje naar voren. En ook de hele vormgeving is helemaal vernieuwd. Hier hebben we een zwarte kleur en een chrome lijst. Het Toyota logo heeft een lichte blauwe achtergrondskleur. Dat is bewust, want dat heeft elk hybride model van Toyota. Als we dan naar de onderkant gaan, zien we een pianozwarte onderbumper. En heeft de lip hier een zilveren rand. En de vormgeving hier is ook helemaal vernieuwd. Als we de zijkant van de auto bekijken, zien we pianozwarte wielkasten en dorpels. De wielen zijn weer van een machine design en je kan kiezen uit 18 of 19 inch wielen. Dit zijn de 19 inch met een zwarte afwerklaag. Als we de zijkant van de auto bekijken, zien we scherpe lijnen die allemaal naar voren wijzen. Het dak is zwart en hier loopt een lijn die een beetje lijkt op die van de Yaris en die de nieuwe Toyota's een hele dynamische vormgeving geven. Aan de achterzijde zien we ook weer LED achterlichten, een pianozwarte achterbumper, echte uitlaatpijpen bij een hybride. Ofwel een ontzettend brute auto zonder te overdrijven. Van binnen is er een vormgeving die helemaal aansluit bij de buitenkant. Het heeft een robuuste uitstraling en is gebruik gemaakt van zachte materialen en rode accenten. Die look en feel die loopt helemaal door in de binnenkant met handige opbergvakken. Het navigatiesysteem is ook vernieuwd. Je hebt een 9-inch scherm met spraakbesturing. En je krijgt 3 jaar lang gratis kaartupdates. De auto is ook voorzien van Apple CarPlay en Android Auto. Je kan je telefoon draadloos opladen of via een USB-poort. Van je favoriete muziek kun je genieten door het JBL audiosysteem met 9 speakers. De ergonomie van de RAV4 is ook helemaal verfijnd. Alles zit op een logische plek, zoals je multimedia, klimaatbediening en rijfuncties. De RAV4 is een hele luxe auto met bijvoorbeeld stoelventilatie. En die zorgt ervoor dat je op warme dagen niet blijft plakken in je stoel, maar lekker gekoeld blijft. Je hebt ook stoelverwarming, zowel voor als achter. Dus ook bij koude dagen zit je lekker warm bij. Extra comfortabel, maar ook hele mooie stoelen om te zien. Met zwart lederen bekleding en rode stiksels. De rode stiksels zien we ook terug in de armsteun en in de schakelpook. En het liefst zou ik er nu een stuk mee gaan rijden, maar daar wachten we nog even mee tot de eerste rit. Achterin ervaar je de voordelen van de vormgeving van een SUV. Je hebt echt ontzettend veel ruimte en het kan achterin heel comfortabel zitten. In de kofferbak heb je alle ruimte om boodschappen, kinderwagens, fietsen of surfspullen mee te nemen. Je hebt ook hele praktische elementen als hier gewoon een regulier stopcontact. Ik zelf vind het leuk om te kitesurfen. Dan zou ik bijvoorbeeld een compressor mee kunnen nemen en zo mijn kite kunnen oppompen. Dus de auto is helemaal klaar voor elk avontuur. Ben jij op zoek naar een doorontwikkelde SUV die helemaal klaar is voor een duurzame toekomst, zonder dat dit ten koste gaat van praktisch gebruik en plezier? Dan is de RAV4 Plug-in Hybrid de perfecte auto om overal zorgeloos aan te komen. Bedankt voor het kijken naar de eerste indruk van de Toyota RAV4 Plug-in Hybrid. Heb je nou nog vragen? Laat ze dan achter in de comments. Wil je meer video's zien? Klik dan hier. Binnenkort gaan we ook rijden met de nieuwe RAV4 met de eerste rit. Graag tot de volgende!